De minister van Volksgezondheid, Dr. Amar Ramadan, die heeft er hedenmiddag de nieuwe maatregelen voor wat betreft COVID-19 aangekondigd. Sowieso gelden nog steeds de Mohana-regels, de mond- en handhygiëne en ook nog de social distance. Verder is het uitgangsverbod nu opgesplitst. Van maandag tot en met donderdag is het van 9 uur 's avonds tot 5 uur in de ochtend. En voor wat het weekend betreft, van vrijdag tot en met zondag van 7 uur 's avonds tot 5 uur in de ochtend. 10 personen is het nu voor wat betreft de samenscholing. Nog steeds geen huisfeestjes. Voor wat betreft rouw en religieuze bijeenkomsten mogen 30 personen bij elkaar zijn. Sport, non-contact sporten, die zijn nog steeds niet toegestaan. Wat personenvervoer betreft, dat is wel toegestaan. Wat nu wel open mag, dat zijn de kapperszaken en de sportscholen, de recreatieorde en de casino's. De minister die benadrukte dat zij de vele geluiden hebben opgevangen vanuit deze organisaties, vanuit deze bedrijven, en dat langer sluiten ook deze bedrijven dan in problemen brengt. Vandaar dat zij dan met inachtneming van de COVID-19 maatregelen dus nu open kunnen gaan. Voor wat betreft de overheidskantoren is dat nog steeds alleen voor de essentiële diensten. Winkelzaken, 1 persoon per gezin. En goed nieuws, scholen. Maandag 15 februari beginnen de geloofsscholen. Markten die mogen nog steeds open. En aan winkeliers wordt er nog altijd de beroep gedaan om 1 uur voor de sluiting de deuren reeds dicht te maken om zo dan drukte te voorkomen. Dat zijn de maatregelen die dan zullen gelden de komende 2 weken. De maatregelen waarnaar de gemeenschap heeft uitgekeken. We voeren nu naar de COVID-19 persconferentie, waar niet alleen minister Ramadan heeft gesproken, maar ook de directeur van BOG, de heer Ori. We hebben ook nog gehad de directeur van het ministerie van Volksgezondheid, minister Amoksi van Justitie en Politie, en tot slot minister Amar Ramadan. We hebben de eerste golf, de tweede golf, en we zien dat we de laatste dagen een afname zien van aantal cases. Dit is het beeld dat we hebben in de tweede golf. We zien hier zie je die afname duidelijker, afname per dag van ontstaan van symptomen, dat het omlaag gaat. Dit is het bekend beeld welke leeftijdsgroepen zijn, vooral tussen 20 en 60, dat de meeste positieven uit die groep komen. Dat is nog steeds hetzelfde. Hier hebben we aantal testen en positivity rate per maand. We zien dat in januari we tot nu toe de maand is waar we de meeste testen hebben gedaan. De positivity rate voor februari is nu nog 16 punt zoveel. We zien wel dat er een daling is. Als we gaan kijken naar dagbasis zien we dat vooral voor gisteren dat we beneden de 10 waren. De positivity rate, dus is omlaag gegaan, dat is wel op één dag alleen. Voor vandaag, de huidige cijfers, die geven aan dat we al boven de 12% zijn. Er moeten nog een paar andere resultaten komen, dus later op de avond hebben we meer duidelijkheid. Dit is een korte presentatie. Wat ook belangrijk is om te weten is dat de R op dit moment 5,9 is. Wat wil zeggen dat als je 10 cases nu hebt die bijna 5,9 nieuwe cases kunnen maken. 0,59, geen 5,9, sorry, 0,59. Dus 10 positieven maken 5,9 nieuwe cases. Dus we zien dat de daling er is. De weekend lockdowns hebben gewerkt. Vandaag hebben we dus na een evaluatie hebben we dus dan vandaag de persconferentie om de bekendmaking te doen
in de maatregelen die we voor de komende 2 weken gaan handhaven. Wat ik wil doen is wat ook de bekendmaking mag inhouden. De verantwoordelijkheid aan de burgers om ze dat voor te houden. Omdat we hebben gezien dat het allemaal om verantwoordelijkheid gaat. Wij als overheid moeten ervoor zorgen dat alles richtig verloopt. Dat voor de handhaving betekent dat wij moeten toezien dat de regels voor wat betreft de COVID-maatregelen worden nageleefd. Omdat we hebben gezien naar waar het toe kan leiden. We zijn nadat we de eerste golf hebben kunnen bedwingen, hebben we gezien een afgeleiding met hoge besmettingen, met extra uitdagingen voor de gezondheidszorg. En van hieruit wil ik dus oproepen aan de burger om hun verantwoordelijkheid op te nemen. Wij van de handhaving, wij gaan dat zeker niet verzaken. Mag aangeven dat de wet voor wat de COVID-handhaving betreft is verlengd in de Nationale Assemblée. De boetes zijn ook aangescherpt. En dat biedt al een goed kader voor de handhaving. Er komt sowieso wat versoepeling. Dat gaat mijn collega Ramadin aangeven. In welke mate die versoepeling optreedt, dat gaat hij ook aangeven. Vanuit onze organisatie, dan wil ik dan praten over de dispensaties. We hebben aangegeven dat we overstappen vanuit het hardcopy systeem naar een digitale bestandhandhaving. En die registraties, de verwerking, hebben we gehad. Niet zonder de nodige uitdagingen. We zitten al tussen de 35.000 en 40.000 geregistreerden. We hebben extra issues gehad met de registraties van veehouders, landbouwers en kippenkwekers en hun arbeiders. Voor wat die groep betreft hebben we afspraken gemaakt met LVV en de districtscommissarissen. Dat voorlopig, en dat duurt volgens mij tot en met 16 februari, dat systeem nog gehandhaafd wordt van hardcopies voor deze groep. En dat justitie, het ministerie van Justitie en Politie, ze gaat assisteren bij, om die dispensaties in te brengen in het digitaal systeem. Dan wil ik ook weer even gaan naar de handhaving van roadblocks. Die gaan door, de burgercontroles gaan ook door. Het scherp opletten op de zogenaamde hangmannen en hangjongeren bij de supermarkets, bij de bruggen. Er gaat sowieso tegen u worden opgetreden. U de presentatie hebt gezien van Dr. Ori en ook gehoord hebt over de trend van infecties. We hebben de afgelopen 2 weekenden aanzien van de aangescherpte maatregelen de weekend lockdowns gehad en zoals u van ons verwacht is de evaluatie gedaan en zijn de cijfers ook aan u gepresenteerd. Laat me alvast de samenleving complimenteren voor getoonde aanpassing en wil tot het naleven van de adviezen zoals wij hadden gegeven in het weekend, namelijk de 2 afgelopen weekends. En dat wij in ieder geval content zijn en tevreden zijn met de wijze van dalende trend. De trend die wij nu zien is niets anders dan een daling.
Maar uiteraard blijft het positiviteitsgehalte, percentage, nog gemiddeld, zoals u ziet, tussen de 12 en 18%. Dat is nog vrij hoog, uitgaande van de norm van de WHO van minder dan 10%. Zitten we dus nog niet op onze target wat betreft het positiviteitspercentage. Het aantal gevallen ook, en ik hoor nu dat er wel weer geluid is en beeld. Het aantal gevallen op dagbasis is ook nog niet wat wij willen hebben, maar we zien wel een daling. En de trend, heb ik vaker gezegd, de trend is heel belangrijk. We zien dus een zekere mate van het behalen van onze doelen en het behalen van onze wensen, want niemand wil natuurlijk stijging hebben. We hebben dus op basis van die trend en op basis van de cijfers vandaag, heden, in de Raad van Ministers het onderwerp de maatregelen voor COVID-19 besproken en op basis van de beraadslagingen zijn de volgende maatregelen genomen, besluiten genomen. Het gaat namelijk om 1. De algemene maatregelen. Dus dit geldt vanaf woensdag 10 februari tot en met dinsdag 23 februari 2021. Gelden de volgende maatregelen. Zoals u weet, de algemene maatregelen blijven van kracht. Dat zijn de 3 bekende Mohana maatregelen, als we het zo mogen noemen. Het dragen van een mond-neusbedekking buiten eigen huis. Niet voor kinderen tot de leeftijd van 12 jaar is het advies. De 1,5 meter fysieke afstand, of de zogeheten COVID-afstand, in acht te nemen. En uw handen regelmatig met water en zeep te wassen of gebruik te maken van een hand sanitizer. Uiteraard is er nog steeds een dringend advies aan de samenleving om zoveel mogelijk thuis te blijven en slechts voor noodzakelijke werkzaamheden, medische noodgevallen of het doen van noodzakelijke boodschappen uit huis te gaan. Maatregel 1, dat is dan specifiek nu, het uitgaansverbod, oftewel de avondklok, is vanaf vanaf donderdag 10 februari 2021. Donderdag 11 februari, tot en met dinsdag 23 februari ingesteld van, het is even belangrijk om dit goed uit te leggen, maandag tot en met, en zo meteen mag u al uw vragen stellen, maandag tot en met donderdag van 9 uur in de avond tot 5 uur in de ochtend. En op de vrijdag, zaterdag en zondag blijft 7 uur tot 5 uur in de ochtend. Dus nogmaals, de avondklok per morgen 11 februari geldt dat de avondklok is van maandag tot en met donderdag van 9 uur in de avond tot 5 uur in de ochtend. En op de vrijdag, zaterdag en zondag geldt er een avondklok van 7 uur in de avond tot 5 uur in de ochtend. Maatregel 2, de samenscholing van groepen groter dan 5 personen wordt nu vastgesteld op 10 personen. Het is uiteraard nog steeds verboden feesten met inbegrip van huisfeesten te houden. Hiervoor zal er vanuit de overheid nog steeds geen dispensatie worden verleend. Dus als u een feest organiseert, dan bent u in overtreding. Feesten zijn nogmaals voor de herhaling potentiële mass spreading events. En illegale feesten, de minister van Justitie en Politie zit hier, zullen aanzienlijk beboet worden. Maatregel 3. De bijeenkomsten voor rouwzittingen, uitvaarten en religieuze bijeenkomsten zijn uitsluitend toegestaan indien er voor zover niet meer dan 30 personen tegelijkertijd ter plaatse aanwezig zijn met inachtneming van de COVID-19 maatregelen. Maatregel 4. Als het gaat om sport, alle non-contact sporten met inbegrip van individuele sportactiviteiten zijn toegestaan. Dus non-contact sporten
onder de strikte naleving van protocollen. Contactsporten zijn helaas nog niet toegestaan. Dus u mag wel fietsen, joggen, zwemmen, noem het maar op. Zolang u geen contact hebt met de andere persoon, mag dat. Maatregel 5. Personenvervoer door middel van het openbaar transport over de weg of over het water is uitsluitend toegestaan met inachtneming van het protocol openbaar vervoer. Gaan we even kijken naar de publiek toegankelijke commerciële lokaliteiten of ruimten. Dan zijn de volgende sectoren nog steeds gesloten voor het publiek. En dan ga ik ze opsommen. Dat zijn restaurants en andere commerciële gelegenheden voor het bereiden en leveren van eten met uitzondering van afhaal of bezorging. Afhalen blijft nog steeds mogelijk. Nu tot 8 uur, dus dan geldt het voor de weekdagen en levering tot 10 uur 's avonds. Verder zijn gesloten nog steeds nachtclubs, dancings, discotheken, indoor dining, bordelen en bars. De navolgende sectoren zijn open voor het publiek. Dat zijn de kappers, barbershops, schoonheidssalons, sportscholen, yoga- en dansscholen, aerobics, zumba en andere fitnesscentra. Verder zijn opengesteld de recreatieorden, de casino's en de gok- en vermakelijkheidsgelegenheden onder strikte naleving van de protocollen. Met betrekking tot onze grenzen, u hebt gemerkt dat wij 2 weken terug een draft of een document hebben gepubliceerd vanuit Volksgezondheid, TCT en Buitenlandse Zaken, waarbij de protocollen waren opgenomen voor, of de maatregelen voor de verschillende destinaties. En die zijn nog steeds geldig. Ook de binnenlandse vluchten, daar komt er niets aan, wordt er niets aan veranderd, zijn nog steeds toegestaan alleen voor cargo, repatriatie van gestrande passagiers en voor medische noodgevallen. Met betrekking tot de overheidskantoren worden voor de overheidskantoren nog steeds alleen essentiële diensten opengesteld, of zij openen, met een minimale bezetting. Dat zal per minister, per departement besloten worden in overleg met de verschillende afdelingen. Het toezicht op de naleving van de mondkapjesplicht op een werkplek wordt opgevoerd doordat mensen worden aangewezen die hierop moeten letten en optreden. Nog steeds geldt dat het ieder verboden is om alcohol te nuttigen in het openbaar. Dit naar aanleiding van onze statistieken en onderzoek waaruit gebleken is dat besmettingen bij het onnodig ophouden in de nabijheid van winkels en supermarkten leidt tot besmettingen. Nog steeds geldt dat er zoveel mogelijk door supermarkteigenaren per gezin slechts 1 persoon wordt toegelaten. Met betrekking tot het onderwijs kan ik u aangeven dat de GLO-scholen wederom opstarten vanaf maandag 15 februari 2021 onder strikte naleving van de geldende COVID-protocollen voor het onderwijsproces en afhankelijk van de trend zal over 1 tot 2 weken besloten worden het vervolgonderwijs op te starten. Dus nogmaals, de GLO-scholen zullen opstarten vanaf maandag 15 februari 2021 en ik verwijs voor de verdere details naar het ministerie van Onderwijs die de overige bekendmakingen en instructies aan de samenleving zal doorspelen. De markten mogen open onder naleving van de geldende protocollen en strak toezicht van de marktmeesters, milieu- en arbeidsinspectie.
We doen de instructie uitgaan dat alle winkels minstens 1 uur voor de aanvang van de avondklok hun deuren sluiten voor het publiek. Dit zijn dus de maatregelen. Ik kijk even als ik iets heb gemist. Maar belangrijk is dat wij en voor de samenleving met deze maatregelen willen aangeven dat wij tevreden zijn met de trend, tevreden zijn met de daling. We zijn er nog niet, laat het wel duidelijk zijn. Maar het is ook niet terecht en ook niet eerlijk om bij een neerwaartse trend de maatregelen aan te scherpen of in stand te houden, maar wel onder strikte naleving van de protocollen en van in acht nemen van de COVID-maatregelen, wij de verantwoordelijkheid, waarover collega Amoxie net gesproken heeft, dat wij de verantwoordelijkheid, met name de individuele of gegroepeerde verantwoordelijkheid, wel willen plaatsen bij de samenleving. Wij vragen hierbij, en we weten ook wat het belang is van een normalisatie. We weten hoe belangrijk het is om de economie niet verder onder druk te hebben. Maar we zijn gebonden helaas aan de ontwikkelingen in de gezondheidssector. Onze zorg, ons zorgsysteem kan het niet aan als er een stijging is van gevallen. Inderdaad moet ik ook toegeven dat als we een daling hebben, we uiteraard het ook merken in onze zorgsector. En je voelt ook aan, en ook bij het zorgpersoneel aan, dat er een zekere mate van relief ontstaat. Echter moeten we met z'n allen waken dat deze neerwaartse trend niet plotseling weer een omslag maakt. En dat zullen we in alle transparantie met u in de cijfers tonen. Maar wees erop voorbereid. We hebben dit weekend een long weekend. Er is aanstaande vrijdag een nationale vrijdag, het Chinees nieuwjaar. En we hebben 14 februari Valentijnsdag. We weten als overheid dat een aantal van deze dagen zeer belangrijke dagen zijn. En dat er mogelijk weer ruimte zal zijn voor de samenleving om bij elkaar te komen. Niet met slechte bedoelingen, maar dat we een beroep gaan doen op de mensen om ons geen aanleiding te geven om op te treden, aangezien het nog steeds verboden is om feesten te houden. Het is nog steeds verboden om met meer dan 10 personen nu per morgen zich op te houden. En willen wij met z'n allen inderdaad die verlichting blijven hebben, willen we die normalisatie bewerkstelligen, dan is het meer dan nodig om ons strikt te houden aan de protocollen en aan de maatregelen. In aanloop naar de volgende week kan ik alvast meedelen dat wij de overige sectoren die dus nu nog gesloten zijn, aan een evaluatie gaan onderwerpen, maar ook zal een verdere dalende trend, een verdere consolidatie van daling ook weer ruimte bieden aan de samenleving voor het heropenen van een aantal sectoren. En ik denk in deze specifiek aan bijvoorbeeld terrassen of andere sectoren die ook roepen om open te gaan. En we horen die geluiden ook, omdat wij ook de sectoren betrekken bij besluitvorming. Dus die sectoren hebben sowieso ook onze aandacht. Dit zijn de maatregelen die dus vanaf morgen zullen gelden en wij doen een beroep op ieder. Nogmaals, het is nooit te veel om te zeggen. Maar we merken dat er nog steeds weinig mensen gaan testen. En we zijn vanuit het ministerie deze week gestart met het produceren van een filmpje of een voorlichtingsitem waarbij wij gaan proberen de mensen op te roepen, te motiveren zich te gaan testen al vroeg in het stadium van mogelijke COVID-infectie. En dan bedoelen we dat als u zich ziek voelt en iedereen zou die klachten moeten kennen. Het zijn er volgens mij een 15-tal klachten die gewoon kunnen passen bij COVID-19. Alleen al een diarree of braken kan nu al in deze fase wijzen op COVID-19.
Daarvoor moet u natuurlijk wel contact maken met uw huisarts en het bespreken. En ik weet zeker dat u de juiste adviezen zult krijgen vanuit de huisarts. Denk dus niet, en het begint inderdaad als een griepje, maar denk dus niet, ik wacht nog een dag of nog 2, kijk even aan. Want elke dag dat u klachten hebt, en zelfs als u geen klachten hebt, maar in de incubatieperiode zit, kunt u een ander besmetten. U hebt gehoord van dokter Ori, de R is nu weliswaar onder 1, 0,59. Maar dat kan heel snel stijgen. Als u de eerdere presentaties hebt u gezien hoe die R is gaan stijgen op 14 december. Maar ook hoe snel, doordat we de maatregelen hebben ingevoerd, die R weer is gaan dalen. Een lage R, dus onder 1, met een lagere en een dalende positiviteitspercentage, zal uiteraard zorgen voor afname van gevallen. Met betrekking tot, en dit zijn met betrekking tot de maatregelen, dat heb ik nog 2 items en dan kunnen we overgaan naar vragen. Met betrekking tot de samples die zijn weggestuurd voor genetic sequencing, kan ik u vandaag meedelen dat we de resultaten binnen hebben. En gelukkig, er zijn 52 samples weggestuurd voor analyse en ik kan u meedelen dat geen van de bekende internationale varianten die op dit moment reden tot bezorgdheid zijn, dus de Britse, de Zuid-Afrikaanse en de Braziliaanse variant, gevonden zijn in de samples. Het geen betekent dat die samples die weggestuurd zijn de variant niet hadden. Daarmee zeg ik nog niet, en daarmee kan ik dus niet bevestigen dat wij geen varianten in Suriname hebben, aangezien het een steekproef is. Uiteraard zal het sequencen, dus dit proces, we zullen proberen zoveel mogelijk weer op frequente basis onze samples weg te sturen. En ik heb begrepen van de infectioloog Dr. Frieden dat het volgende week er weer een partij wordt gestuurd. Met betrekking tot vaccinatie, daar hoop ik u zo meteen nog wat te vertellen. Ik heb wel al de directeur heeft het een en ander uitgelegd. We zijn ook, en ik wil vooral inspelen op het stukje van de voorlichting, omdat er daar ook vragen zijn binnengekomen. We zijn vorige week gestart met een call for proposal voor een grootscheepse nationale COVID-19 voorlichting campagne voor het vaccin. De voorlichting met betrekking tot het vaccin zal dus worden gevoerd. En we hebben daarvoor een request of een call for proposal. En ik mag u zeggen dat we in het proces zijn om te kijken naar een hele professionele aanpak van die voorlichting over het COVID-vaccin. Er is heel veel ruis, er wordt heel veel gezegd. Er zijn heel veel berichten, voices, video's. We zullen proberen al deze zaken op een wetenschappelijke wijze te belichten, te benadrukken, maar ook de concerns en de bezorgdheden die leven bij de gemeenschap weg te werken. Ik mag u melden, dit hebben we net binnen. U hebt gezien waarschijnlijk de ontwikkeling dat het Caribisch gebied, met name Barbados, een ontvangst heeft gehad van een partij dosis COVID-shield uit India. En Barbados heeft in het kader van partnerschap in het Caribisch gebied een aantal bevriende landen bedacht om uit hun gezonde dosis, ontvangen dosis en ontvangen partij enkele landen te bedenken met een vaccinaantal. En we hebben net bericht gehad dat ook Suriname morgen een partij van 1000 dosis vaccin voor het COVID-19 vaccin dus mag ontvangen. Ook aan Guyana en andere bevriende naties is er inderdaad gedoneerd. En wij zijn heel blij, omdat 1000 van COVID-shield betekent, COVID-shield is AstraZeneca, betekent dat wij daarmee 500 personen alvast kunnen beginnen te vaccineren. Uiteraard
En dat is belangrijk om te melden, wachten wij weliswaar wel op de goedkeuring van de WHO voor het gebruik van dit vaccin. Wel is er vandaag een studie of een rapport vanuit de WHO gekomen, waarbij de SAGE, dat is een panel van wetenschappelijke experts binnen de WHO, een positief advies heeft gegeven voor het gebruik van AstraZeneca voor elke leeftijdsgroep. En dat is wel een hele belangrijke doorbraak voor dit vaccin, omdat dat betekent, zoals internationaal gezien wordt, de ruis er is dat AstraZeneca bijvoorbeeld voor 65-plussers niet geschikt zou zijn. Het document is ter beschikking. We hebben het document. Geïnteresseerden mogen het document uiteraard ook ontvangen van ons. Maar er is dus een positief advies gegeven vanuit het wetenschappelijk panel van de WHO voor AstraZeneca. En dat zal ook een van de documenten zijn die de WHO gaat gebruiken om die uiteindelijke approval of disapproval te doen. Dus dat is een target voor, denk ik, de komende week, uiterlijk 15 februari zal bekend zijn vanuit de WHO wat het advies is. En dit was het TBN Prime Alert van woensdag 10 februari 2021. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 87-4x93, 87-4x93. E-mailen kan nog altijd naar TBN Prime Alert @radiotrishul.com. Bedankt voor het willen kijken en graag tot morgen.